Het sneeuwde deze week hevig. Ook de strooidiensten hadden het daardoor druk. Ik ben chauffeurbelader bij de ACV. Dus voornamelijk haal ik kunststof afval op. Maar deze week zit Stefan op de strooiwagen. Ja, precies. Dat doe ik er dan bij. Dus normaal heb je dan gewoon je dagelijkse werkzaamheden op de vuilnisauto. En dan de avonturen meestal preventief strooien. En deze keer overdag ook lekker bezig. Het is zeker geen uitslapen voor de chauffeurs. Wij zijn net iets na 4:15 opgepikt. Dus gouden kleren aan en naar het werk. En het was nog een heel gedoe voordat we konden vertrekken. Want iedereen moest de sneeuwschuif ervoor. En ik moest de strooien nog opzetten en even zout draaien. En dan tegen 5:30 ben ik op pad gegaan. Toen lag er al een hele bult sneeuw. Ja, en jij maakt dan de weg schoon en dan dat we weer veilig op pad kunnen. Dat is wel mooi, hè? De strooiwagen is geavanceerd. Stefan licht de apparaten toe. Met dit kastje bedien je de strooien. Dan kun je met de middelste knop kun je het aantal gram per vierkante meter instellen. Je kan de breedte instellen. En je kan instellen of je hem... Of je ook water daarbij doet. Je kan er ook de zwaailampen mee aanzetten en de werklamp aan de zijkant. En dit kastje is om de ploeg te bedienen, de sneeuwschuif. Dan kun je hem omhoog naar beneden doen, links, rechts. En er zit ook een groot licht op, gewoon een verlichting op. Niet iedere weggebruiker lijkt evenveel begrip op te kunnen brengen voor de omvang van de strooiwagens. Ja, daar schort het nog wel eens aan, heb ik het idee. Tenminste, of dat het dan een gebrek aan inzicht is, of dat mensen het gewoon die auto erdoor willen douwen. Maar ja, over het algemeen hebben ze niet zo in de gaten hoe dat we een stukje breder zijn aan de voorkant en aan de zijkant. En dat we iets meer ruimte nodig hebben als normaal. Maar de meeste mensen zijn uiteindelijk dankbaar. Ja, toch waarderen ze het wel. Je merkt, als je zo aan het rijden bent, dan wordt er nog eens een duim omhoog gestoken. Gaan de mensen netjes voor je aan de kant. En wordt het echt gewaardeerd dat jij al voor dag en dauw bezig bent om die weg schoon te krijgen. Ja, het is mooi om een stukje aan de veiligheid bij te kunnen dragen voor de weggebruikers. En ja, je bent lekker aan het rondrijden. En rijden is eigenlijk wel een grote hobby van me. Lekker rijden.